Rampen, Ramon en Leken, de eerste velders om Leken klaar. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. We willen maar één ding velden. We willen behuren. Het woord aan onze kerstversen, meneer Prins. Goedenavond velden! Hebben we nog een beetje zin in? Gelukkig, weet je ook. En we gaan samen met Och en de Wuilers een geweldige jaar maken. En voor iedereen die nooit dit feest niet goed getest is, we gaan eigenlijk met z'n allen naar de sport. Als bij de sport ook afgelopen is, gewoon niet helemaal onderschandelen. Dus met de weersvoorspelling een beetje te. Dus we gaan met z'n allen af, dan had je de andere mond. En we gaan er een geweldige open maken, jongens. Welkom.